Het day in the life, dat vaak natuurlijk. Met eerst onder zieken, dan de zakken aan. Een lekkere steer snoeten, een mondvol koffie. Nou, ik er niet tegen op zo'n dag, hè. Maar vandaag is het een gewoon werkdag. Het gaat eerst met een auto op ijs gaan. Het is nog vroeg in het jaar, maar de zon doet de grootste beste. Dat vind ik wel mooi met de boer misschien, hè. Ongeveer een half uur gang en dan komen we bij het werk aan. Hier zat mijn stoel aan terecht zat. Hartstikke mooi. Daar heet thee. Keel wat worstelen, nog niet aan. En na zo'n hele dag mattelen en knoeien is hier het resultaat. Trechten. Dus, kan weer op toes aan. In toes doe ik voor het merken vakkundig in de weg lopen bij het koken. Zeg eens hoe strak ik dat de sneer hebben. Woensdagavond is muziekavond. Dus, mooi in de avond, hermeet met de gels. En met Marusha. Dat is oké, John. Of Capuchon. En wie ziet met een concert uit het vuur bereiden. En hoe had ik gezegd, doe ik dit apparaat maar. Maar zijn niet te zeggen, hou er ook nog met ons loop. Met dat zware kaboef. Bodyphone. Bodyphone. Ik loop hier met een tenor drum om nekken. 50 kilo ongeveer. Eerst hebben we een dikke snare solo in de keuken. Oké, John. Nou, en onze Sander die had van zijn merken zomaar een nieuwe basgitaar gekregen. Kijk wat een mooi apparaat. En basgitaar dan, hè. Nou, en toen was dat weer tijd voor koffie. De dikke moppen erbij, want dat had er een jarig was. En doe je vandaag nog op je eigen instrument. Dan kan ik toch beter met u de voeten. Nou, en zo hou ik een dag weer mooi kapot, of niet dan? Vind je dit mooi? Doe maar een duimpje.